We hebben elkaar ook ontmoet bij het Oranje EK gebeuren. Daar zijn we doorheen met z'n allen. Hè. Wat zijn we nu aan het doen? Ja, gewoon een gezellige uitzending hier bij Radio NL en TV Oranje. En het gaat helemaal top worden hier, heb ik begrepen. Dus het is al lekker druk. Dus wat dat betreft gaat het helemaal goed komen hier. Ik kan niet maar liegen, hè. Er staat nog helemaal niemand. Het is 7 uur. Waar treden jullie allemaal op? Nou, overal. In de buurt heel veel. Dus, Wat was het dan voor een combinatie tijdens de EK en bij TV Oranje met een heel stel andere gekken? Wat was dat? Ja, er waren vrienden van ons op een gegeven moment. We hebben elkaar we hebben elkaar ontmoet op een gegeven moment op een feestavond. Daar hebben we gezegd van Bertus de Tukker erbij en Gerrit de Graats erbij. En wij, toen is het idee geboren om een Nederlands elftalplaat op te gaan nemen. Ja, en Vreemde Vogels, ja, kijk naar ons. Heel toepasselijk denk ik zo, hè? we gaan een nieuwe cd opnemen. Samen met Andy Moreno. Hele leuke cd, hoop ik. Ja, die is hopelijk in september klaar. Dus ja. En dan hebben we nog plannen voor de toekomst. Een eigen tour langs Carré, grote zalen, theater. Tuurlijk, anders we gaan gewoon jou achterna. Hè? Ja. Met jouw mooie nummer. En dan zien we het wel of we carrière kunnen halen. Maar nee, we blijven gewoon lekker klein, lekker in de buurt. En, we zijn te boeken via onze eigen website www.geluksduo.nl. En dan komt het helemaal voor elkaar. Of ze kunnen gewoon een kaartje naar mij sturen, dan pak ik de provisie. Ja. Dat doen we.